De omstandigheden binnen Triestleers op het trainingscomplex van AZ. Waar Cambuur de eerste kans van de wedstrijd krijgt. De voorzet is van Kevin van Kippersluis, maar Nigel Roberta, hij kiest die voet net in die voorzet omzetten. Het is echt de goed 300 tascorers. AZ zet dan in de tweede helft de goed uiteen. Met deze hoekskop komt de kopbal van Ferdi Druif. Maar dat is een simpele prooi van Erik Cummins, de keeper van Cambuur. Dan gaat alleen Matthias Schils de fout in op het middenveld. Hij verliest de bal. Jong AZ-kinderen dan gevaarlijk uitkomen. En dan onder de rechterkant is het Kai Korenjuk. De uithelikin, dat schot gaat maar krijgt Vardel, de goal van Cambuur. De Leeuwters hebben dan op een golokje. Want hier kijkt Xander Houtkoop de bal mee. En hij maakt het prachtig. Oh, de stift keeper Nick Olij is van Xander Houtkoop. En hij zet Cambuur op 1-0. 1-0 bloed 1-0. Hoe man kan er verkeerde vallen of een keer een penalty in. Of ja, uit de gekste momenten kan natuurlijk altijd een doelpunt vallen. En daar moet Cambuur om tinken, want Jong AZ dat gaat kom. Zoals hier met Scott van Jelle Duin. Maar de redding is van Cambuur-keeper Erik Cummins. Dan kan Cambuur de wedstrijd in het slot gooien. Een paar minuten vertierd. Hier is het Justin Mathieu die de voorzet jouwt op Nigel Roberta. Die maakt er 2-0 van. Maar de skiertjuchter fluit het. Roberta stier boetenspul. En dus gaat de goal net terug. Hier sjurgen we het. Ja, het krijgt net. Het is lastig te zien. Maar Roberta stiert boetenspul. Het maakt het niet uit, want de wedstrijd eindigt uiteindelijk bij 1-0. De omstandigheden zijn heel zwaar. Dus je speelt op een veld waar geen omheining omheen zit. En de wien het vrij spul put erin. De reen blijft ook nog lezen op het veld. Omdat de drainage er keer verdoen. Dus ja, alle omstandigheden zijn negatief. En de punten zijn hartstikke positief. Het was geen hoogstaande wedstrijd. Je pakt 3 punten, je hebt de aansluiting. Streep eronder. En volgende week maandag wacht Ajax.